Pier Vellinga. Hij is internationaal verneemd als zaakkundige op het gebied van klimaatverandering. Maar de boerenzoon uit Nederland is Friesland net vergeten. In de commissie Noordervisie tocht hij mooi hoe de toekomst van de werkgelegenheid in de drie noordelijke provincies. Vooral Friesland is het MKB-bedrijf is toch wel heel belangrijk. De Lietse bedrijven die op een wereldmarkt opereren. En als je die op een of andere manier helpen kunnen, dan zou het net verkeerd wezen. Hier en daar een bedrijvenstypje is net wat Vellinga in gedachten had. Er moet een structurele verbetering komen. De al in gang zetten investering in glasvezel spreekt hem aan. Daar had het nieuwe MKB wat aan. Van een soort van die nieuwe MKB-bedrijven, die een soort door maar ICT, 3D-printing en weet ik wat, die op een wereldmarkt opereren, die vinden de internetverbindingen eigenlijk nog belangrijker als het asfalt, als de trein. In de plan van de provincie voor de nu al miljoen wordt ook praat over projecten voor de langere termijn. Iconen liek als het Woudergemaal op een lemmer. Ik zou het toch nuchter blijven. En iconen die ontstaan, die kun je niet net betinken. En Friesland zelf is een icoon met het prachtige landschap. En ja, dat moet je vooral zo horen. En ik denk dat nou de makke toch wel is, ja, die werkgelegenheid in het noorden, die staat onder druk. Doordat je structureel investeren kunnen voor de werkgelegenheid op de meer langere termijn, met onderwijs, met infrastructuur en dan is die glasvezel, dat is wel een goede zaak. En die dingen, dan ben je denk ik het beste houden. De Frieske hoogleraar vindt net dat Friesland de min vaststiet. Maar er kan nou een mooie stap maken worden. En het liefst een stap die het geld opsmiet. Ik zou het toch zorgen dat dit geld, die nu al gelden, ik besteed wordt op zo'n manier dat ze over 50 jaar zeggen, hey, we hebben een tweede nu al gelden. Dus dat het zo belangrijk wordt en investeert, dat het ik weer voorom komt.